Beste kijkers, we zijn op dit moment bij Scouting Het Jagertje. En daar is een open dag, want het nieuwe clubhuis of groepshuis, hoe noemen we het, Peter? We noemen het gewoon het nieuwe scoutinggebouw. En dat wordt geopend. Het is feest vandaag? Het wordt vandaag feestelijk geopend. We hebben de burgemeester gevraagd om de officiële handeling te verrichten. En daarna gaan we gewoon beginnen met een mooie dag feest. Hoe lang hebben jullie gewerkt aan deze nieuwe opbouw van het nieuwe groepsgebouw? Nou, we zijn eigenlijk al begonnen voor 2020. Dat we eigenlijk al zagen van het gebouw is eigenlijk wel een vernieuwing toe. Maar goed, toen kwam natuurlijk een coronacrisis, oorlog in Oekraïne. Dus het heeft even geduurd voordat we uiteindelijk van start konden gaan om dit gebouw te realiseren. En als je dan eigenlijk kijkt hoe het is geworden, dan is het ook in onze gedachten precies zoals we het wilden. Hier staat een tevreden mens. Tevreden, maar ook trots. We hebben bijvoorbeeld ook de plattegrond waar alle ruimtes moesten komen, hebben we met alle leden gemaakt. Dus alle leden mochten hun zegje doen. Wat is de beste plek voor je lokaal of wat is de beste plek voor de eetzaal? En zodoende konden we eigenlijk de perfecte plattegrond leggen. En dat heeft geresulteerd in dit mooie gebouw. En vandaag is dus feest. Wat is er allemaal te doen vandaag? We hebben een drukke dag vandaag. De leden zijn nu allemaal al aanwezig. Die hebben van 10 tot 4 hebben die het programma. We verzorgen een lekkere lunch, een lekker frietje. Er komt ook nog een ijsje aan te passen uiteraard, want het moet ook echt feest zijn. En van 11 tot 4 is alles en iedereen is welkom om het gebouw te komen bekijken. Alle ruimtes zijn geopend. We geven rondleidingen. Zelfs het bos is te bezichtigen. Dus van harte welkom om dit mooie pand en het terrein te bekijken. Is het ook nog een keer op een ander moment te bekijken? Want we zijn nu al bij de open dag. Maar het kan zijn dat mensen deze reportage zien en zeggen van, goh, ik ben toch nieuwsgierig. Is daar ook nog een mogelijkheid voor? Daar hebben we nog niet op gerekend. Maar ik weet wel dat bijvoorbeeld vrijwilligers of verenigingen die zeggen van, goh, ik wil eigenlijk wel eens een keer zien hoe het is geworden. Dan gaan wij graag de sleutel van het gebouw omdraaien en is iedereen welkom om langs te komen. Graag op afspraak, maar dat is geen enkel probleem. Prima. Nou, geniet van deze mooie dag en wij gaan het gewoon volgen. Leuk, dank jullie wel. Music Bay Preview. Music Bay Preview. Music Bay Preview. Ja, ik wil namens de organisatie van deze opening iedereen van harte welkom heten. Onze leden, ereleden, leiding, besturen, andere vrijwilligers en natuurlijk de burgemeester en de wethouder. Van harte welkom op deze voor het Jagertje bijzondere dag. En een heel bijzondere dag, want wat gaan we vandaag doen? We gaan vandaag eindelijk ons nieuwe gebouw officieel openen. En daarom wil ik graag het woord geven aan de voorzitter van de stichting, Peter van der Kerkhoven. Ja, dankjewel Bart. Ja, jongens en meisjes, vandaag is de dag. Ik weet niet of jullie het nog kunnen herinneren, maar afgelopen jaren is er elke zaterdag in een garage, in een noodlokaal, is toch gewoon scouting doorgegaan. En dat was een van de voorwaarden om deze nieuwbouw te realiseren. Scouting kan niet tijdens de bouw stil liggen. Want iedereen moet natuurlijk wel naar scouting kunnen komen. En gelukkig is dat gelukt. Daar zijn we blij mee. Daarom is het ook goed dat alle leden vandaag aanwezig zijn. En zoals Bart ook zei, alle ereleden, alle vrijwilligers. En we hebben onze burgemeester Jensen van Haarst, bereid gevonden om vandaag ook de officiële openingshandelingen te verrichten. Wij gaan hier vandaag een hele mooie dag feest maken. Feest vieren, de opening van het gebouw gaan we vieren. Ja, bij een feestje hoort natuurlijk ook een cadeautje. En een welgemeende felicitatie aan jullie allemaal. Want
Het voelt als gisteren, zei ik net, dat we hier stonden en toen lag alleen maar de fundering. En toen kwamen Dennis Steijert en ik de eerste shortpaal in ontvangst nemen. Nou, inmiddels hangen er een paar en wat geeft dat een onwijs mooi ding. Echt heel knap. Ik ben benieuwd hoe die straks eruit ziet als die helemaal in hout gepakt is. Jullie gaan beginnen aan een nieuw hoofdstuk. Een nieuwe mijlpaal in jullie geschiedenis. En als je zegt dat scouting het niet meer van deze tijd is, jullie hebben een enorme wachtlijst, een enorme familie met mooie mensen hier. Lekker buiten, lekker genieten. Burgemeester, dank u wel. En wanneer alle palen er aanstaan, dan nodig ik u nogmaals uit om nog eens een keer langs te komen. Dan kunt u ook zien hoe het eindresultaat is. En ik ga nu het woord geven aan Bart, want die weet alles over de openingshandelingen. Nou, dat legt wel een enorme druk, Peter. Nee, we gaan nu natuurlijk over tot de openingshandeling. Nou jongens, allemaal goed kijken, want als we dan een beetje geluk hebben, kunnen we straks naar binnen. Nee, 2 knippen dat. Dan gaan we aftellen. 3, 2, 1. Ja, het is gelukt. Applaus. 3, 2, 1. Nou, gelukkig zeg, het is ons eigen gebouw. Music Bay Preview. Music Bay Preview. Bart, jij bent volgens mij de organisator hier van dit evenement van de opening. Gaat het u goed af? Nou, ik ben niet de enige organisator. We zijn met een heel team. Een man of 12 waarmee we dit allemaal gedaan hebben. Maar ik mag de voorzitter spelen van dat gebeuren. En tot op heden gaat het prima. Iedereen heeft het ontzettend naar zijn zin en ontzettend zijn best gedaan om alles te organiseren. Alles staat klaar. Dus we gaan er een fantastische dag van maken. Het weer zit in elk geval geweldig mee. Dus ja, we gaan er af van maken. Dit is nou een mooie dag voor de opening natuurlijk. Maar wat doen jullie nog meer hebben van activiteiten voor de scouting? Als scouting in geheel. We doen ons kamp. Een jaarkamp hebben we. In de zomer gaan alle groepen weg. Dit jaar hebben we ook nog een Halloween doen we in oktober. De 31e valt op een zaterdag. Dus dan doen we een grote Halloween. Dus bij sommigen zal het nog in de herinneringen zitten van jaren geleden toen we het hier eens gedaan hebben. Hartstikke druk en hartstikke gezellig. In het kader van de opening is dit wel onze grootste dag. Oké. Nou ja, we gaan het is waar in, hè? Wij ook. Ja, veel succes vandaag. Dankjewel. Music Bay Preview. Dennis, we zijn hier bij de open dag, de scouting. En dit valt eigenlijk volgens mij onder jouw portefeuille, hè? En volgens mij staat hier ook toch wel een trotse man. Er staat een hele trotse wethouder. We hebben als gemeente toch samen met de scouting ervoor gezorgd dat er een groot bedrag beschikbaar is gesteld. De gemeenteraad die ziet ook het nut in van deze investering. De scouting is een prachtige vereniging. En ja, daarom is het ook een heel mooi moment om vandaag de opening om hierbij te zijn. Ja, het is ook een heel maatschappelijk gebeuren in heel de scouting. Scouting is een van de mooiste verenigingen. Als je ziet wat die van jonge leeftijd, zeg maar ook de kinderen mede opvoeden, ja, dat is gewoon goud waard. Ja, en als je dan ziet hoeveel jeugd hier aanwezig is, dan denk ik, nou, dat is gewoon uniek, hè? Ja, het zijn allemaal heel sociale kinderen. Ze helpen elkaar en iedereen mag meedoen. Van jong tot oud, om het zo maar te zeggen. Maar ook mensen met een beperking kunnen meedoen. Iedereen wordt gewoon meegetrokken en dat is goud waard voor onze samenleving. Nou, hartstikke bedankt. Wij zijn er ook trots op. Dat weet ik zeker. Music Bay Preview.
Wat zijn jullie aan het doen? Aan het sjorren. Sjorren. Ja, aan het sjorren. Leg eens even uit wat dat is, want dat snap ik niet. Dan probeer je eigenlijk een constructie te maken met sjorpalen en touwen. Ja? En we zijn nu een draaimolen aan het maken. Oké, en lukt het een beetje? Ja hoor, op zich wel, ja. En doe je daar lang over om zoiets te maken? Ik gok wel een x-aantal uur of zo, 2 uur Toch wel? ongeveer. Ja. Hartstikke leuk, toch? Ja, zeker. Nou, Heel erg succes verder. leuk. Dankjewel. Music Bay Preview. Music Bay Preview. Beste kijkers, wij hebben vandaag een kijkje genomen bij de opening van de open dag van de Scouting in het Jagertje. Een nieuw pand met heel veel vrijwilligers samengesteld. Heel veel mooie mensen, heel veel jeugd. En nou, zoals ik het hier achter mij zie, een stapel die vanavond nog wel omgetoverd wordt tot een mooi kampvuur.